Gian Hene! Ha plaatje goed als je zo draaste. En je face aan. Elisa het jevig maakt een glachkug. Hou kast. Los gaan. Goemig shin kulak en ervalaf. Karson nach jansing verder draaste. Shona ha jiorn. Tube garst. Pent jerak. Pent uanje. Bruschen penti. Pencil. Schisser. Karst uanje. Agus gel. Stapeler. Streng. Glue. Tush. Agus soelen buljakach. Hamin doe losken a janu a ha kulak a glachkug. Agus sé rút a sér van a seo ger gemme a haun a gutas de kluich a diest sa diest. Je vu da losken a janu a machas a moon tube. In toshach fémising seo a gerig na gali. Buchor gucht kaich ein vo innevach lis a seo. Could pent jerak is tuvestei is da fies gin tube. Agus lik lewa chiramachug. Baby mi een nisje en tuve moei a fentug uanje. Als a hasje na chiramachug, tar een kassen toshich is kassen jiri is pies karst uanje. Agus tar een jelaf je chulak ir karst jel. Inisje geir na kassen agus a chulak as a féper, agus cuinig go néru kutechu vo innevach leis an nopper schisser. Geir pies sna no streng agus gur snuim aun ag ugeun. Han betalle geil a chulak de keun ille a dreng le stapel agus bekan tuis son kutjum. Kunnen streng travounen tube agus keile le stapel. Maar sit ga gloosje streng agus kumje na haatje. Zo de goed een neurut gejenu le na kassen. Als je gubbetje shall, 40 minuten soelen buljakach a hors kan loskan. Mus kluich mi lisje show, nach gafjing soel in a ranging gurke show. Geir een tube aan een dali. Pent een tuve steigt jerak, agus een tuve a mui uanje. Geir kassen agus skartingen en losken a karst, agus kulak a peper. Keil de kulak vis een dreng, agus riboon en losken. Hor kassen agus soelen ga kutjach. Sjoe te losken! Wahey! Giem je weerstuur is aan tudig ellen groegel. Dan gaat toch koers zeggen het maar zo, roept ze. Have a second, Gian Hene!